spoken en het paranormale. Bestaat het of bestaat het niet? We gaan er vandaag achter komen, dat klopt. We kijken weer naar de meest spooky video. Kijk deze video gewoon in de ochtend wanneer die geüpload wordt en niet in de avond. Als je gevoelig bent voor enge dingen. Ik geloof er zelf niet in. Maar dat betekent niet dat jij er niet in mag geloven. Ik vind mensen hun verhalen over paranormale gebeurtenissen die ze hebben meegemaakt echt super interessant. Vind jij spoken nou leuk? Dan een duimpje omhoog achter. En vergeet natuurlijk niet te abonneren als je niet geabonneerd bent. Want bij de 100.000 abonnees gaat mijn haar groen. Dit is weer zo'n camera footage van de baby. Baby's, ik ben tot de conclusie gekomen. Baby's trekken spookjes aan. De speen bewoog, zag je dat? Hops. Ja, ik weet wat het is. Mijn theorie is dat het kind heeft waarschijnlijk zo erg gezogen op de speen, dat het rubber helemaal ingetrokken is. En dan uiteindelijk, dan popt het weer los en dan kan hij bewegen. Waarom liggen hier 4 spenen? Het kind heeft gewoon 4 nodig. Oké, speen myth gebust. Volgende video moeten we een fluit horen. Er zijn mensen alleen thuis en ze horen gefluit in hun huis. You never know if it is gonna stop. Yeah, go ahead. Yeah. Stop. Oh, het is gefluit. The fuck, dude. Nog een keer? So scary. Fuck, dude. Dat was eng. Oh, nog een keer gepiep. Dat is scary. Het kan een fluit zijn van de fire alarm. Het kan alles zijn. Spoken is vaak wat mensen meteen heen springen. En dat vind ik dan altijd zo grappig. Als er iets onverklaarbaars gebeurt, gaan mensen meteen... Het is spoken! Het is te consistent uit elkaar, die fluiten, om... een organisme te zijn. Probeer jij maar eens zonder te timen precies 10 seconden uit elkaar te gaan fluiten. Dat kan je niet. Wat al inhoudt dat het waarschijnlijk een machine is. There is somebody walking there. If you look close, there is a black line walking. Oh. Yeah. Who is that? From my vision, it looks like a sheep. From my vision. Ik zie gewoon een streepje. Waarschijnlijk gewoon schaduw van iemand. If you look close, there's a black line. Yeah. Walking. Who is that? From my vision, it looks like a sheep. Schaduw. Niks spooky spooks aan, maar je kunt het niet goed zien. En dat ze meteen... Ah, spooky spook. Wow! What the fuck? Hier, what the fuck is dat? Kijk, hier snap ik dat mensen denken, spooky spook. Oh my god, dat is spooky. Oh, ik zou bang zijn als ik dit zie op mijn beveiligingskamer. What the fuck is dit? Oh, wat? Ja, dit gebeurt, hè. Call the cops. It could be a pranger. Kijk, er zijn dus mensen die in het geheim leven in een ander huis. Like, zonder dat je door hebt. Ja, ik zal even een voorbeeld geven van wat het is. Kijk, deze man, die merkte dus dat iedere ochtend dat er spulletjes uit zijn koelkast waren. En hij dacht gewoon, dat is mijn girlfriend die stiekem s'nachts even snackie neemt en mij niet zegt. Hey, dit is echt crazy, let op hè. Kijk, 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 kijk. Daar gaat ze. Heel sneaky. Zij heeft maanden gewoond in dit huis, stiekem. Deze vrouw. Dit gebeurt letterlijk. Dit is zo'n persoon die dan stiekem in je huis woont. Ze verstopt zich. En hij heeft dus nu geen idee, hè? Hij heeft dus geen idee dat er een persoon zit verstopt in zijnzelfde kamer waar hij nu loopt. Hier gaat hij weer weg. Hier, daar komt ze weer. Heel zachtjes. Dit schijnt dus een heel ding te zijn, hè? Dat er gewoon mensen zijn die stiekem in andermans huis wonen. Wie weet woont er wel stiekem iemand in mijn huis en ik heb geen idee. Dit moet toch zo'n persoon zijn? Dat is de meest logische verklaring die ik ervoor kan hebben. Dat het gewoon zo'n persoon is die stiekem woont. Drop even, wat denken jullie? 2 bros hebben een foto gemaakt s'nachts hiervan. Wat is dit? Wat is dit? Oh my god. Een spooky gezicht. Maar je ziet hier tussen de bomen, zie je de lucht. Donkerblauw. Want zie hier, oh, als hij daar inzoomt, dat is gewoon licht dat tussen de bomen doorgaat. Je ziet het letterlijk. Hier zie je een stukje door de bomen en hier ook. Debunked. En hier hebben we weer een ring. Ik wil ook een ring. Ik wil een ring doorbel kopen. Hier, 100 euro heb je er al een. Dat is gewoon ziek. Voor 60 euro heb je er ook een. Ja! Dat wil ik. Dan gaan mensen aanbellen.
Ik zie niet of het van die kiddo's zijn, hè? En je ziet of het van die kinderen zijn dat ik gewoon niet open doe. Zie, hoor en spreek. Kan zelfs praten? Oh, maar dit is wel wired. Maar ik heb geen wire. Zelf bedraad aan te sluiten. Maar ik weet niet hoe dat moet. Ik wil wireless. If you're not sure which breaker to entrance, ja, maar ik weet toch niet hoe dit moet? Nee, ik weet niet hoe dat moet. Lijkt mij sick. Dan kan ik ook dit soort video's maken. Weet, zijn er dan kijkers die gewoon midden in de nacht creepy gaan doen? What? Oh mijn god, dat was een spook. Dat was niet, like, een vlaag met iets. Dat was gewoon een spook. 100% confirmed. Spooks zijn confirmed. Dankjewel, Ring. Dankjewel voor het bevestigen van het bestaan van spoken. Waarom zou je hier trouwens een Ring doorbel hebben? Dat is mijn vraag, man. Het is gewoon een Ring light camera die shitty is in de nacht. Debunked. Wat is hier zo raar aan dan? Kind of face showed up behind the daughter and they weren't... Oh, het is niet fake, staat erbij. Hier, oh. Oh, dat is spooky. Brightened up. Oké, okay, maar nu zie ik het gezicht gewoon beter. Dit is gewoon echt een jongetje dat hierachter zit. Dit is wel dus gewoon echt een jongetje dat erachter zit. Very nice. Het was geen spookjongetje, het was gewoon een jongetje. It's not fake. Oké, okay, dus dat staat erbij. Je weet dat het niet fake is, het staat. It's not fake. Someone saying hi. Oh, 6 months ago. Oké, okay, veel dood. Veel dood. Oké, okay, er zijn veel mensen dood in zijn leven. En dan op Independence Day... Hoe kan je dit serieus nemen? Oh, een spook! Yep, dat is een spook. Het is een spook die zegt hallo. Dat is gewoon gezichtsherkenning die fout gaat. Like, je ziet hier stip, stip, stip. Dus hij dacht gewoon, oh, dat is een gezicht. Als ik een filter effect heb en die wil ik op iemand anders richten en dan ziet hij opeens een hoofd ergens in het niks, dan ga ik niet van, oh my god, een spook. De technologie kan niet fout zijn. Als mijn telefoon zegt dat daar een gezicht is, dan moest daar wel een gezicht zijn. Technologie heeft flaws, mensen. Even kijken wat dit is. Is het weer zo'n orb? Wow. Wow, dat is echt sick. Wauw. Oh, wauw. Dat spook. Het is officieel. Spooken bestaan. En als je zegt dat het niet zo is, dan lieg je. Camera's hebben nogal slechte night vision. En dan komt gewoon iets langs en dan maakt hij dat ervan. Het kan gewoon een zaklampje zijn. Kan gewoon een lichtje zijn van iemand. Kan gewoon... We gaan wel lekker. We hebben ze echt allemaal ontmaskerd nog. Oké, wat zien we hier? Wow. Wow, dat zijn geen insecten of zo. Of like stofdeeltjes. Dit is een spook, overduidelijk. Dat moet wel. Yep, dat moet een spook zijn. Moet 100% spook zijn. Is geen andere verklaring voor. Spook waren overduidelijk gewoon insecten. Je kunt me niet vertellen dat je daarnaar kijkt en denkt... Dat is inderdaad een spook. Wilbo, je zit ernaast. Dat is een spook. What the fuck? Oké. Het staat er ook zo mooi bij, hè? Vooral die guy daar in het midden. Ja, wat? Wat is dit? Wat gebeurt hier? Oké, weird. Het is gewoon een spookje die ripped wil worden. Het lijkt alsof het like, in een park is of zo, maar er staan allemaal van die workout dingen. Dit is raar. Oké, het was dus gewoon een defect apparaat en ze hebben hem zelf bewogen. Kijk hoe hard hij hier gaat. Kijk, en daarom blijven ze ook zo kalm. Dit was waarschijnlijk nooit bedoeld als een filmpje van dit zijn spoken. Zie je, kijk hoe die steeds langzamer gaat. Steeds langzamer. Maar ik aan het kijken of de machine nog goed werkte, wat voor apparaat ook mag zijn. En dan hebben ze gewoon hem laten bewegen. Ik had niet verwacht dat ik dit zou kunnen verklaren. Dus ik ga niet zeggen dat het weer een orb is. Er is ook zo'n scheidhekel aan. Oh nee. Oh, dat zijn we allemaal. En dat zijn geen insecten. Dan moet het spoken zijn, toch? Het kan totaal niet iets zijn dat niet met het blote oog te zien is of zo. Absoluut niet. Het is niet stof. Dat is al bewezen. Die persoon was hier niet bij dat dit gebeurde, maar die weet nu al, dat was geen stof. Looks like a good sign to me. Dat is gewoon een goed teken dat dat gebeurt in je huis. Dat is positief. Oh my fucking god, dit is toch gewoon een insect die niet scherp is. Het is gewoon een insect niet in de focus. Rup. That's it. Het is een insect. Is deze mijn tijd überhaupt wel waard? Dit was gewoon overduidelijk een insect. Oh, stoel beweegt en zij pleurt. Ik zou hem ook de pleuren schrikken als het real was. Oh, dan schrik je wel even, hè? Dan denk je, oh, ik ga maar weg. Oh my god. Oh, Jesus. Oh mijn god. Ja, dat zou eng zijn. En nu is ze bewusteloos. Oh, er worden nog steeds dingen gegooid.
Het lijkt op iets van de film. Ik denk niet dat het real is. Het is van een documentaire. Het is gewoon gestaged. Nice! Het is gewoon zo'n documentaire waar ze sensatie wilden. Ik denk dat ik je 100% spook. Dat weet je gewoon. Spook zegt fuck you all the time. Een app die heet Ghost Tube. Die moet wel real zijn. Ik vind het zo leuk. Ik heb ze allemaal al redelijk easy gedebunked. Wat vond jij van deze video's? Laat het me weten in de reacties beneden. Heb jij ervaringen gehad met spoken? Deel dat met me. Ik ben echt heel benieuwd. En dan zie ik jullie, niet letterlijk, in de volgende video. Doei!